Dure dag voor de provincie. Dus wederom Nogmaals, jongen. Fantastisch. Ik heb van je genoten. Geweldig. Zeker. Ik ben trots op. Super. Ja, ik denk wel dat het de meest, ja, voor mij wel. Hier heb ik van de winter de doelstelling op zetten, de FK voor de derde keer winnen. Ja, dat slaat het. Ja, Arends hem die is me aan zo overleden. En die wil ons kofje ziek en dat ging net zo goed de laatste tijd. En ja, dan gebeurt het op zo'n dag en dat maakt het wel een hele aparte dag. Ja, we hebben van tevoren niet meer bellen, een heel soort contact houden en ik zou net komen en ik zou net coachen. We waren bij mijn pa thuis en we hebben de televisie aan en zie mijn zwager zie ik toch even te zien en dan is juist direct naar de eerste sprong van verdorie, dit gaat mooi. Nou, dan springt er. Een raket hoor, mooi 18,5. En dan loopt hij net zo goed. Ja, en de stok die moest verder. Nou, toen ik zoiets van hoe moet ik hem nou bereiken. Ik beziek gewoon te België. En dat had ik 2 keer bezocht en toen nam erop. Nou ja. Kom we even omrennen en ik ben met mijn thuis. Het voeteren, want die radtelefoon die gaat weer. En ja, die jongens die staan er al zich te concentreren. En dan gaat mijn telefoon gaat en dan vind ik niks aan. En ik zie op het scherm en bel het Arend. Ja, dat is zo bijzonder, dat is heel speciaal. En gewoon datgene wat ik dacht, dat vertelde me op dat moment. Dat je de stok 20 verder en de loopt maar de voert langer. Ja, dat is een bevestiging die ziek is dan en die krijgt op zo'n manier. Ja, dat is heel gek. En wat kan Bart Helmholt in zijn laatste sprong op dit FK? Kende die in 20 meter er nog uitpersen? Hij docht een poging en... Oh, hij gaat er ver doorheen. Wat een series, het is een mooie del. Ongekend, dit is echt nog nooit vertoond. In één wedstrijd. 3 keer dik over die 20 meter. Ja, de basis lijkt weer degene die ik van hem beloofd om heel veel te springen. En dat weet ik zelf wel, wat ik daarmee bedoel. Ja, dat is fantastisch. Ja, dan hebben we het zelf voor die coach en zijn familiegeschiedenis, hè? Ja. Wat jongen, ja. Dat begreep ik, dat begreep je gewoon. Ja, hij moet er gewoon bij wezen. Nou ja, dit is weer voor hem, ik beloofd. En dan komt het direct naar uit. Ja, dat is onvoorstelbaar. Nee, daar ben je net bij. En toch maak ik er een super dag van. En 3 keer een monstersprong. En uiteindelijk dus de zilveren pols. Nou ja, daar ging het dit jaar eigenlijk om. En dus dat was gewoon super. Echt. En zij is het in alle opzichten een memorabel FK, man. Ja, zeer zeker. Ja. Die zullen we nooit vergeten. Never nooit dit. Er is 1 Frieske leper die thuis op een squashmantel 2 zilveren pols heeft. Roerbokken Span. Zou dat bij je kennen? Natuurlijk kind. Ja, er komen sowieso nog wel 3 seizoenen. Maar ja, dan moet ik hem nog 3 keer achter kunnen winnen natuurlijk. En, ik weet niet of dat mogelijk is. Er zit een hele goede lichting gewoon te komen vanuit de jongens junioren. We zullen het zien.